Dus nou, alles wat ik zeg, dat komt in de YouTube-video. En dan denken de YouTubers, waar heeft hij het over? En dan zeg ik, hoi YouTube! Welkom bij de livestream van 25 juni 2016. Ik ben er weer, Zelda Play 20, samen hier met Robin. En Mimmy komt later ook ineens. Die komt in één keer binnen droppen. Ik was nog niet klaar met mijn intro. Waarom moet je er doorheen praten? En we hebben natuurlijk ook een gezellige chat daarbij. Ik zie Smikkeltje, Murtje, Meertje. Fairy Tail zie ik erbij zitten. Ja, Robin zit er dan bij. Ik bang. Wat zijn de namen die ik nu op dit moment zie? En ja, die onweervideo was geweldig. Ja, dankjewel daarvoor. Zeker de onweer in de regenboog. Ja, dat was echt... De reden waarom dat ik daarom uitfreakte, dat zou ik ook heel eventjes uitleggen, jongens. Dat heeft de reden. De kans dat je tijdens een onweersbui een regenboog hebt, is heel erg klein. Maar dan ook nog eens een keertje dat in die regenboog de onweerbui hangt, waardoor dat er een bliksem komt dwars door die regenboog heen, hè, die is nog kleiner. En dan zo'n flits, dwars door die regenboog heen. Hè. Sorry, ik dacht bij mijn eigen, ik kom zuurstoftekort op het moment. En als je dat midden op scherm hebt, chapeau. Ja, dat is kudos naar mijn broertje toe. Ja, dat is zeker. Dat heeft Jason goed gedaan. Jason! Weten jullie allemaal nog voor Zeeving vorige keer? Frank! Oh ja, Frank. Ja, Frank. Van Gamepin. En wat bij AnimeCon was hij dat beest van Big Hero 6, ik weet niet hoe dat ding heet. Baymax. Ja, die ja. Als Frank dit gaat terugkijken, ik zo, Zeep, waarom ging je dat niet? Even kijken, we moeten naar de Whirl Islands, dus hadden we daar nou ook wel Waterfall voor nodig? Nee toch? Als het goed is, niet. Nou, ik heb een 2 HM slaven bij me, dus en ik ben benieuwd welke Pokémon Lugia gaat worden. Ja, daar ben ik ook benieuwd naar. Dus dat gaan we in deze aflevering zeker gaan proberen. Volgens mij heb ik genoeg Pokéballs bij me. Heel eventjes mijn inventory even checken, jongens. Just to be sure. Ik heb 15 Pokéballs, 7 Quickballs, ik heb 21 Ultraballs, ik heb nog altijd de Masterball en ik heb een Greatball en ik heb de Duskball. Ja, zal wel goed zijn. Heb ik trouwens wel genoeg potions bij me? Ja, ik heb 10 Hyper Potions, ik heb Lemonade, ik heb Full Heals bij me. Oh, Fairy Tail zegt al, je hebt alleen maar Surf en Whirlpool nodig. Oh, die hebben we al. Surf die heeft namelijk onze, niet Aquamente, maar... Waterion? Nee? Aquarion. Aquarion, dank je. Hoezo herinner jij je dat beter als ik? Dat is gewoon niks slecht. Voor mij. Gast, weet je tegen wie je het hebt? Tegen Robin? Dat is ook wel waar. Maar, ja, thuis laten zitten. Hé, hey, vertel! Nou, ik kijk al 4 jaar lang jouw video's. Kijk jij al 4 jaar lang mijn video's? Zo ongeveer. Nou, hier hebben we trap eentje. Misschien zelfs wel langer. Ja, wij willen inderdaad Umbreon. Wij hopen inderdaad dat Lugia een Umbreon wordt, want dan hebben we een level 40 Umbreon. En dat is nice. Zeker. Dat is nice. Ach ja, ik gebruik wel eventjes de key that's defending me. Nou, later kan je Ho-Ho ook krijgen. Nou ja, Ho-Ho, de randomized Ho-Ho. Uh-oh. Ik weet niet, ik altijd bij Ho-Ho, dan zeg ik altijd uh-oh. Volgens mij is die naam ook een beetje zo tevoorschijn gekomen op het moment dat ze geen namen meer hadden voor de Pokémon. En hoe gaan we die Pokémon noemen? Heb jij al een naam? Uh-oh. Ja, dat is een hele mooie naam. Ja! Ho-ho. Uh-oh. Level 45 zelf. Ah, nog beter. Even kijken, heb ik geen repels meer? Wel toch. Oh hier, super repel. 13. Is dat genoeg? Nee, maar we hebben in de Whirlpool Caves hebben we natuurlijk ook nog random encounters. En random encounters kunnen namelijk ook altijd nog evoluties geven. Zeker. Dus nou, laten we hier maar gewoon Whirlpool gaan gebruiken en laten we maar gewoon ergens binnen vallen. Oh, is even. Die is even.
Oké, nou. Laten we maar gaan surfen. Laten we maar de Whirlpool Island zeggen. Volgens mij had je daar ook Flash voor nodig, maar dat weet ik niet zeker. Nee, als het goed is niet. Want ik weet dat ik op Jaxel Flash had gegeven. Jawel dus, daar hebben we Flash voor nodig. Heb ik op Jaxel bij me? Nee, ik heb op Jaxel niet bij me. Damn. Dan, ja, Barrel Roll, die hebben we eigenlijk wel nodig voor. Ja, dan hebben we hebben Pieter Post niet meer nodig, dus ik neem hem gewoon op Jaxel mee, omdat die kent Flash. Pieter Post. Ja, zo heet hij. Ja, ja. Dat weet ik wel. Echt waar? Ik niet, ik wist niet dat hij zo heette. Pardon. Nou, in ieder geval hoop ik dat jullie een beetje een leuk weekend hebben gehad. Het is vandaag zaterdag. Oh. Komt ie weer hoor. En ik hoop dat jullie de serie een beetje leuk vinden. Ik moet wel zeggen, dit is de langste livestream serie die nog steeds doorgaat en niet in één keer gewoon gestopt wordt omdat ik er gewoon geen zin meer in heb. Nee. Nee, dus... Terraria, dat ging een beetje te moeilijk, dus... Hoi, Spika! Hey, Spika! Spikachu! En Pixelmon, ja, dat is ook min of meer op stop gezet. Nee, dat is niet op stop gezet. Het is nog steeds wachten tot mensen badges hebben. Murkrow, de prijveereter. Nou, in ieder geval, we hebben nou dus op Jaxel bij ons, want dat is onze Flash! Destroying the darkness in the universe! Och. En hier hebben we een zwemmer die wil gaan vechten met ons. Yay. Laat me raden, met level 15 of zo? Wat is je Pokémon? Kom op, vertel. Mantine. Mantine op level 22. Met de aanvallen? Ik wil niet heel vervelend doen, maar de aanvallen die boeien me gewoon niet. Ik bedoel, serieus, level 22! We hebben alle 8 badges al, dat zijn we niet vergeten, hoop ik. En we kunnen praktisch nu naar de Elite Four. Ja, nee, we gaan eerst heel eventjes kijken naar Neploopia. Neploopia. Nee, dat is waar, dat is waar. Ik bedoel, we weten allemaal dat het een Magikarp is. Oh, dat ga ik zo hard hopen, hè. Ik hoop eigenlijk meer op een Eevee, maar goed. Dadelijk is het zo, is Erik er nog niet en dan gaan we... Oh. Ik hoop echt... Ik bedoel, we hebben ook nog steeds geen random Eevee gevonden. Oké, we hebben er wel eentje gevonden in Battle, wat nog steeds pijnlijk was. Maar we hebben nog steeds geen Eevee gevonden, gewoon random. Nee. En ook überhaupt geen... in een gevecht of in random, geen Magikarp. Over randomizers gesproken, ik kom nou een Seedra tegen in het water. Dat is niet heel erg random. Ja. Oké, hij is level 12, dus hij is illegaal als me zijn kan, maar... Dan nog... Het is een water-Pokémon. Het is het water. Oké, we komen weer een starter-Pokémon tegen in het water. Ja, we gaan hem vangen. Ja, we gaan er een code voor weggeven. Chikorita! Oh. Maar hoe ga ik hem in... Hoe gaan we dit doen? Hashtag Magikarp confirmed. Ik denk dat ik Aquarium ga gewoon gebruiken. En ik geloof dat ik nog iets van een wateraanval had of zo. Ik hoop het. Ik denk het. Oh, fijn. Het kan ook nog eens een keertje HP regenerate. Nee, ik kan Quick Attack gebruiken. Dat is waar. En die gaat zichzelf healen. Hashtag Magikarp confirmed. Nee, nog steeds Eevee. Jongens, Eevee. Focus op Eevee. Ik bedoel, we hebben al een van de mislukte Pokémon hebben we al gevangen, hè. Hoe heet die ook alweer? Hoe heet dat enge Pokémon beest ook alweer? Kloon. Nee, het was toch een Fleetbas? Oh, dat ja. Nee. Ja. Nee, nee. Nee. Ja, nee. Oké, nou jij gebruikt Reflect en ik ga eens heel eventjes mijn pokeballetje vangen. En we zijn gepoisoned trouwens, ja. Zal ik daar nou iets aan doen? Nou, het kan nog een keer poison powder gebruiken, dus laten we dat maar niet doen. Ik gooi wel wat Great Balls. Hashtag Eevee confirmed beter. Veel beter. Ondertussen hebben wij een Chikorita te vangen, gewoon voor de lols. Gefeliciteerd. Hey, als het een Cyndaquil was, dan zou jij al helemaal zo van... Aaah! Ik doe gewoon lekker mee met de name challenge, of met de name giveaway, maar ja, ik heb toch alles... Ja, mocht jij dan winnen, dan krijg jij gewoon, dan mag jij de code weggeven.
Ja. Oké, nou, Chikorita is gevangen. Laat de naam weten, want dan krijg je zo'n hele leuke code, denk ik. Waarom ook niet? Ja, gaan we gewoon doen. Dus heb je een leuke naam voor Chikorita, laat het weten. Hashtag name, spatie en de naam die jij in wil zenden. 1 naam per persoon. Hou daar rekening mee. Dus ja, YouTube, ik knip heel eventjes vooruit. En ja, ik ben benieuwd wat de inzendingen zijn. Maar zie, wie wordt het? Fairytale, ik weet niet. Had je al een code gekregen eerder of niet? Zo ja, welke bird was dat? Dan kan ik er een beetje rekening mee houden. Oh ja, die toetje. Nou, het probleem is, je kunt namelijk niet 2 keer dezelfde hebben, dus nee, dat weet ik. Nee, ik moet wel eventjes de battle of repels hier even houden, maar ik wil wel heel eventjes naar mijn full heals, want we hebben een poison. Hij had die knoop vorige week al, dus hij moet nog Moltres en Zapdos. Oké, nee, dan weet ik dat, want ik heb hier namelijk een speakblaadje liggen dat ik ongeveer wel weet welke wat is. Ongeveer, hè? En, ja, ja. Dus, ga ik hem zo heel eventjes de code eventjes toesturen, dus geef me heel eventjes een seconde, dan gaan we heel eventjes op het drogen. Voor het opzoeken van de ijsbeer en hoe dat je die kreeg. Ja, ja. Oké. Okay. Oh ja, die had je gekregen voor het opzoeken, ja. Is er een code? Er zijn zoveel codes die we weggeven, joh. En Fairytale die heeft de eerste naam te pakken. Yup. Gefeliciteerd. Oh, wat zijn we blij. Oké, maar goed. We zijn dus nou in de world codes gekomen. Juist. Flash. Yep. Op Jaxel gebruikt Flash. Al vind ik nog steeds dat Stoutland eigenlijk een hele goede nickname zou zijn geweest voor Objection. Oké, ik ga heel eventjes een code doorwhisperen naar Fairytale. Fairytale, als je zo vriendelijk zou kunnen zijn om eventjes mij te vertellen welke dat deze dan is. Ik kan je al vertellen, het is geen Articuno, dat weet ik ook wel. Dus ik ga heel eventjes een comment eventjes typen. Fairytale... Even kijken. Oh, dan mag ik hem niet voorop voornoemen natuurlijk. Dan zit iedereen al met zijn 3DS, hè? YOLO boy, dat gaan we niet spoilen. Dat zien ze van eigenlijk toch wel, dus ja. Even kijken. Die spoilers, Pika. Och, het is een Gligar. Oh jee. Nee joh, dat is een beetje in de code, dus dat had er bijna in. Oké, nou in ieder geval heb je de code gestuurd. Dus laat ook even weten welke beurt welkom omdat het is. Dan ben ik ook weer een heel erg blij konijntje, dankjewel. Spika, maakt niet uit joh. Eens even kijken. Nou, ik wil eerst eventjes hier een random encounter kijken waar we hier tegenkomen. Laten we hier gewoon eventjes 2 of 3, 4 misschien. En de eerste is... Okay. Nee, het is geen... Robin even voor de gek houden. Zo te merken werkt Twitch Alert. Want je balkje zit er. Ja, mijn balkje zit er. Hoezo? Wie vraagt dat? Nee, gewoon Twitch Alert weg. Ja, wie vraagt dat dan? Nee, ik dacht er even aan. Oh, misschien heb je followers en dan opeens... Hij werkt niet. Nee, dat balkje dat staat er. En ik heb het net nog getest in het begin van de stream. Ja, ja. Hallo, Ezelf. Legendary count is over 9000. Nou, hup, donder en het even eens op. Ja, wij willen evoluties tegenkomen. Hi. Zelf is random. Speaker mag altijd helpen. Zeker. Spika is ook altijd wel aardig voor. Nou, volgens mij, Spika heb ik volgens mij een keertje bij First Look ontmoet. Het was een Moltres. Ja. Oké, waar heb ik mijn pen? Ik heb hier een pen. Het enige nadeel is wel... Oh, ik heb mijn lach nog. ik dacht dat ik de lach kwijt was, maar die heb ik gelukkig nog. Oké, dus dan is dat... Is dan een Zapdos. En dit is dan een Moltres. Ah, jullie waren tegelijkertijd. Ja, dat is echt mijn trusty pen die ik hier heb. Die werkt heel goed. Oh, dat klopt ook nog. First Look 2015. Ah, ja. Maar ik heb altijd gelijk, dat weet je toch? Dus, Oké, nou we zijn nu 3 verschillende Pokémon tegengekomen. Kunnen we nog 4 verschillende Pokémon tegenkomen? Dat zou wel leuk zijn.
Jawel. Fairytale, bedankt voor het melden. Dan weet ik in ieder geval dat als jij dus nog een legendary Pokémon zou winnen, welke dat zou zijn. Dus dat is wel inderdaad fijn om te weten. Alweer een happeny. Serieus, ik wens te vaak al dezelfde Pokémon tegenkomen. Voor de mensen die trouwens het willen weten, ja, ik ben dit jaar ook op First Look, alleen maar op de zondag. Want Nishikon die valt namelijk op hetzelfde moment. Dus een vrijdag en een zaterdag zit ik bij Nishikon. En ik ben er ook op zondag. En natuurlijk volgende week, ja, dan is er geen livestream in verband met dan heb ik een Tomoplay. Iron Ball. Nee, dan heb ik Tomoplay. Ja, ik zit het denken dat ik ook kom. Nou, gezellig. Misschien zien we je wel in de vlog. Zou kunnen. Oké, nou, jullie zullen waarschijnlijk heel vaak gaan facepalmen, maar ik ken absoluut niet de weg in de World Islands. Ik loop toch altijd maar rond, hopen tot ik het vind. 9 van de 10 keer vind ik dan wel de weg. Dus... ik denk dat nou ook wel zal gaan gebeuren. Ik dacht dat het altijd was altijd naar beneden lopen of zo. Ik heb geen flauw idee. Ach, kijk nou toch eens, het is een Squirtle, maar ja, die hebben we al gevangen. Oeh. Kun jij geen shiny... oeh, shiny legendary hunter is lastig. Ja. Dat zeker. Ach, we hebben strength. Net zoals de shiny Hypno. Nou, op zich, shiny hunten, het is nog steeds wel leuk om te doen. Maar het is wel een stuk makkelijker gemaakt dan dat vroeger was. Ja. Ik bedoel, vroeger was het echt random encounters en tegenwoordig zijn er echt manieren om je favoriete Pokémon echt shiny te vinden. Zo kom ik aan, ik weet niet hoeveel shiny Eevees. Vijf op het moment. Maar er zit ook echt, vergeet niet, het is niet makkelijk, alsjeblieft zeg. Ik heb zeker 60, nee dat overdrijf ik. 40 uur aan farming gedaan, alleen maar om 5 shiny Eevees te vinden. Reken maar, dat is veel. Nou, trouwens, 60 zou best wel kunnen. Maar hier hebben we bijvoorbeeld Registeel. Serieus, wat is het met al die legendaries, jongens? Ga nou toch eens weg. Registeel? Ja. Wauw. Oké, dan gaan we hier maar... want als we daar doorheen gaan, dan komen we weer buiten uit. En ik wil niet naar buiten. Maakt niet uit, Zeep. Ik zou de weg ook niet weten. Nou, gelukkig ben je niet de enigste. En vergeet niet, elke bal die we vinden, itembal, die is ook random. Dus misschien dat er wel iets awesomes in kan zitten. Dus... en we komen veel random Pokémon tegen die ons weinig boeien. Net zoals nou weer een Piloswine. Dus ja, zolang als dat we nog steeds nieuwe Pokémon tegen blijven komen, gebruik ik geen Rebel. Root Fossil. Geen idee welke Pokémon dat was. Oh... nou gaan we dus rondjes lopen, daar heb ik geen zin in. Ja, je hebt Speaker, je hebt ook bijvoorbeeld, hoe heet dat bij Pokémon Omega Ruby en Alpha Sapphire, gok ik. Als je de complete Pokédex hebt, dus alle 700 nog wat Pokémon, krijg je van die professor iets waardoor jij shinies makkelijker vindt. Oh, je praat over de shiny charm. Ja. Dat was het, ja. Ja, maar bij sommige dingen werkt dat weer niet. Net zoals bijvoorbeeld bij Dexnaf hunten, daar heb je de Shiny Charm niet voor nodig. Nee, oké. Maar dat was ook de enige manier die ik wist om te Shiny hunten. Oké, nou ik blijf nou wel een beetje dezelfde Pokémon tegenkomen. Volgens mij loop ik nou in een loop en daar heb ik eigenlijk weinig zin in. Dus moet ik dan weer een andere ingang naar binnen? Maakt het echt iets uit welke ingang dat je naar binnen gaat? Dat weet ik dus weer niet. Maar volgens mij maakt het wel uit. Ja, ik ook, Speaker. Nou, ik ben er een beetje mee bezig gegaan op het moment dat ik naar Pokémon, mijn Pokémon iGame weer aan het spelen ben. Ben ik weer een beetje proberen, want ik wil dus op mijn Omega Ruby file die ik dus heb, wil ik wel alle Pokémon proberen te vangen en dus die Shiny Charm vangen, dus, of vinden. Ja. En het grappige is, bij mij, in mijn Pokédex heb ik al heel erg snel altijd alle evoluties. Wow. Ik weet niet hoe.
Vergeet niet, alle evoluties, dat zijn al 9 extra puntjes op je Pokédex. Ja. Dat is veel! Maar, ik geloof, Steve, dat jij een eilandje naar onder moet. Een eilandje naar onder? Ja, zeg maar zo'n andere Whirlpool Island. Want je hebt er verschillende. Je hebt 4 ingangen. Ja, waarschijnlijk is het de meest rechtsonderen. Ja, dat weet ik niet. We gaan gewoon zoeken, we gaan gewoon op Indiana Jones-stijl, weet ik veel. Searching for a navy, found a feel, just ignore. It's a sphere, we don't care about fear, we want EVs. Ik heb echt geen flauw idee waar we naartoe moeten gaan, jongens. Nee. Het grappige is als we daar dat stukje gaan surfen, dan komen we weer uit bij die bolden waar we strength op hebben gebruikt. Dus we gaan maar dan naar een andere plek toe, denk ik. Ja. Ja, ik ben er ook best gehyped over de speaker voor Sun and Moon. Ik ben gehyped. Oh, ja. Nou kan ik het eindelijk zeggen. Iedereen die vroeg het mij namelijk. Iedereen heeft de oren van mijn kop afgevraagd. Wat vind ik van de nieuwe Zelda? Oh, ja. Daar ben ik heel erg gehyped voor. Ik moet zeggen, ik maak me een beetje zorgen over of de story inderdaad wel goed zou zijn en de exploring. Niet dat alles al te makkelijk is om naartoe te gaan. Nee. Want er zijn geruchten natuurlijk van dat je het spel binnen no time uit zou kunnen spelen. Maar gewoon hoe groot het alles wel is en hoeveel dat er wel niet te doen is. Ik hoop wel dat ze inderdaad op het moment dat je, ja, gaat kijken van wat is er allemaal te doen. Tot er dus niet vele lege vakken in komen. Dus tot er bij heel veel plekken niks te doen is. Als alleen maar van, ja, je kunt er naartoe. En dat, je weet wat, Minecraft idee. Ja, dat is eigenlijk wel zo. Maar ik vind dat concept van dat je zwaarden gebruikt van anderen en die op de duur kapot kunnen gaan, dat vind ik wel een goed concept. Ja, ik vind dat ook wel inderdaad wel leuk dat je inderdaad een durability hebt bij sommige wapens, maar ik hoop wel dat als je de Master Sword vindt, dat die natuurlijk geen durability zou hebben. Nee, maar dat denk ik ook gewoon niet. Want ik hoop natuurlijk wel tot. Ik hoop echt wel dat de Master Sword er nog in zit en zo, maar qua storyline vind ik het dus ook wel. Ik hoop dat er wel een goede story in zit. Ja, dat hoop ik ook. Maar ja, één nadeel, ik heb geen Wii U, dus ik kan die game niet spelen. Nou, dan koop je toch gewoon de NX. Oh, de NX. Ja. Oké. Okay. We zijn in een nieuw gebied. Boven of onder? Volgens mij moest je onder. Ja, dat denk ik ook. Ach, kijk nou, het is een Poliwaggle. Wauw. Flash. Oké, we hebben goed gekozen door naar onderen toe te gaan. Maar ik weet niet trouwens. Misschien hebben we niet goed gekozen om naar onderen te gaan. Want daarboven, er zit een nieuwe route en ik weet niet waar dat die route ons naartoe gaat brengen. Zolang ik nog niks zie, kan ik geen bevestiging doen, want als ik het zie, dan weet ik het. Ah, we hebben weer een zink. Iemand die zei gewoon alles onderaan houden, dus wij gaan gewoon weer naar onderen. Ik heb echt een flauw idee waar je naartoe gaat, jongens. Ik ben zo slecht met caves. Ik ben echt slecht met caves. Pika, hoezo heb je trap aan Poliwag? Omdat hij zo waggelt? Kan ook. Oké, Sea and Sands, hartstikke leuk. We twijfelen gaan naar beneden. We komen nog steeds random Pokémon tegen, dus oké, we zijn net Flavie tegengekomen, komen we nou weer Flavie tegen, dat is wel minder, maar vergeet niet, alles is nog steeds random, dus we kunnen nog steeds evoluties tegenkomen. Ik hoop nog steeds voor mijn favoriete, één van mijn favorieten. Want we hebben er ondertussen 4, maar er zijn er 2 die dus echt mijn favorieten zijn. Al moet ik zeggen dat Leafeon ook geweldig is. En Vaporeon ook. En Flareon ook. Dus. En Glaceon ook. Nee! Ah, nee! Ik moest niet naar beneden toe! Ah! Nee! Ah!
Damn. Son of a Poliwhirl. Poliwhirl poo. Is allemaal Robin's schuld. Robin? Ik ben bang dat ik hem weg heb gejaagd. Robin? Ja, oké. Okay, ah, hij is nog. Hij was zo stil. Ik dacht dat ik hem weg had gejaagd. Ik had mijn microfoon per ongeluk op mute gezet. Eindelijk kan ik nog bij een livestream zijn. Dag los, Cool Kid. Hi. Ach kijk, daar hebben we zeewier. Zeewier. Nou ja, ik zou maar eventjes wel weer gelijk een Bottle of Repel gebruiken. Ik hou van de surfmuziek trouwens, jongens. Dat blijft nog altijd beste muziek ooit. Zeker. En over Pokémon Sun en Moon, ik kan niet heel eerlijk zeggen dat ik echt te gehyped voor ben. En voordat jullie me gaan haten van hoe durf je het te zeggen, is omdat ik zal dus constant weer onbekende Pokémon moeten gaan battelen met mijn Eevee, zodat ik het altijd doe. Omdat serieus, mij boeien die nieuwe Pokémon absoluut niks. Mijn excuses, mijn mening jongens, sorry. Maar ik ben gewoon liever eerlijk tegen jullie als dat ik kan zeggen van joh! Dat is wel waar. En ja, dan moet ik dus weer tegen 8 gyms die waarschijnlijk weer allemaal dezelfde thema zullen hebben. Je weet wel, eentje is die, eentje is dat thema, eentje is zus thema, eentje is zo thema. Maar er is nooit een gymleader met verschillende soort types. Dat vind ik zo jammer, daarom vind ik de randomizer wat we nou zo doen dus leuk. Gewoon dat elke Pokémon trainer die je tegenkomt gewoon echt elke Pokémon bij zich kan hebben. Nou trouwens, nu ik zeg er is geen gymleader. Bij Pokémon Platinum of Diamond and Pearl, een van die drie, was er een Elite Four die eigenlijk vuurtype had. Hij had van zijn 5 Pokémon maar 2 vuurtypes. Dus hij had voor de rest alleen maar andere soort Pokémon. Hebben we het niet over Blue? Van, die heeft ook allerlei verschillende Pokémon gehad, hè? Van Hardcore tot Solsilver. Dat weet ik ook, maar ik heb het ook over zo'n Elite Four kastje. Nou, ik heb die spel nog nooit gespeeld, dus ik zou het niet weten. Sorry. Ja, ik heb alleen Platinum gespeeld en daar had hij wel een volledig vuurteam. Oké, jongens, we hebben gewoon zoiets van YOLO, we zijn nou weer terug hier. We gaan gewoon naar het bovenste paardje nemen. Just do it, vraagteken. Just find it already! We want you to go to the Pokémon League! Heeft hij zojuist uitgelegd, Lost Skull Kid. Oh ja, nou dan leg ik het toch nog een keer uit. Awesome! Hype! Oké, nou we komen nou tot nu toe alleen nog maar nieuwe, of allemaal Pokémon tegen die we al goed tegengekomen zijn. Dus ik sta op het punt om een repel te gaan gebruiken. I think so too. Oké, en ja, we blijven alleen maar dezelfde tegenkomen. Dan, a bottle of propel. Maar nogmaals, ik hoop wel dat ze inderdaad storyline en het exploren echt leuk houden. Tot het echt weer dezelfde dinges is. Ja, het was nog in preparation toen ik de, de gameplay video zag ervan bij de E3. Plus, maar het is ook modded, hè? Dus ze hebben de demo die dus te zien is, dat is ook een modded versie. En modded, dat wil zeggen dat je dus al items hebt die je waarschijnlijk nog niet eens zou kunnen hebben, of dat je die moet vrijspelen, bla bla bla. En volgens mij is dit de gast die je de bel moet laten zien. Ja. Precies, ja, we lopen goed, we lopen goed. Opgedonderd. Fairytale, dat kan misschien bij Pokémon Diamond of Pearl zijn, want ze zeggen ook dat hij in plaats van Houndoom een Ponyta had, of evolutie daarvan, ik weet echt die naam niet. Jongens, dit is gaaf, moet je eens kijken. Dit beeld is gewoon gaaf. Oh wacht, je bent er. Nou, nee, we hebben een gast de Silverwing moeten laten zien. Ja, daar ben ik nou. Ja, Rapidash, dankjewel Fairytale. Hallo. Hi.
Hoi. Jullie zijn gek. Waarom staan jullie hier? Ik heb een belletje! Yes! Oh, ik ben nou al benieuwd. Wat gaat Lugia worden? Stel nou, ze doen een dansje van muziek en epic waveness. Oh, nice. Op de Steam's Summer Sale dat speelt het. Shit. Sorry. Magikarp! Oh. Dat is een hele grote Magikarp. Niet zeggen wat het is. Nou, je ziet nou de sprite van Lugia. Nee. Jawel, die zie je nou. Oh, ja. Maar dan is het nog de vraag, want net zagen we de sprite van Gyarados. Dus... Ik denk niet dat het een Lugia is op het moment dat we er naartoe lopen. Ik ga wel het spelletje eventjes netjes opslaan voordat we erop aflopen. Ja. Dat is hier inderdaad Lugia! De guardian van deze eilanden! Geloof je het zelf? Volgens mij heeft hij gewoon een Lugia jasje aan. Quote her on that. I will quote you on that! That's not a Lugia! According to this Pokédex! Dit is een hele grote Pidgey. Ja, het is een hele grote Pidgey. Ja, ik heb allebei de games en inderdaad Soul Silver blijft mijn favoriet. Nou, ik ben begonnen met Heart Gold, dus dat is mijn favoriet. Nou, ik bedoel te zeggen van de animatie. Oh zo, ja dat klopt. Fairy Tail, die zit nog niet in deze game, hè. Het is alleen maar tot generatie 4 was het, geloof ik. Wat een stout land! Nee, die zit hier nog niet in. Het is een Jolteon! Ik hoop het. Hier. Voor mij mag het een Jolteon zijn. Ik heb nog een keer 7. Oh, dat is Lost Skull Kid. Lost Skull Kid, wacht nou! De anticlimax, je mist het! Wat is Lugia voor Pokémon? Wie is deze Pokémon? Het is... Wat denken jullie? En we gaan er gewoon in. Nee, we krijgen een random encounter geluid. Het is een Mew! Mew gebruikt de gewoon transform! Wacht, even serieus, een Mew? Het is Mew! Die moet je vangen. Oh mijn god. De populairste legendarische Pokémon ooit. Deze de nadel is... Het is een legendary. Het Krang heeft nu net Barrier gebruikt, dus nou kan ik, weet je wat we doen, wel Froswater er even in gebruiken. Oh, fijn, het kent Psychies. Oh, het kent Psychies. Gebruik Blizzard! Oh, het kent Metronoom, jongens! Oh, nee. Oh, volgens mij wordt mijn team gaat zo gewiped worden. Ja, tot ziens, Lost Skull Kid. Oh, alsjeblieft, wees niet zinloos. Ah, het doet Quick Attack, jammer. Metronoom, use Flash. Ja, beste aanval ooit. Oké, ja, dan maar Aquarium. Weet je wel, we gaan eventjes Sand Attack spammen. Nee, Sand Attack, ja. Level 4, 45 Mew. Kan problematisch zijn. Oké, met de aanvallen Mega Punch, Metronoom, Psychies en Barrier. You're screwed. Nee hoor, niet als we Sand Attack spammen. Maar ja, dan moet je eerst Sand Attack spammen. Ja, daar ben ik al de hele tijd mee bezig.
En hij heeft al 2 keer psychisch geprobeerd en hij faalt. Nou raakt hij een keer. Oh, 9 HP over. Die kans is 1 op heel klein. Fairy Tail, stil nou! Je jinxed het! Oké, dan hebben we alleen nog maar Leafeon Firepower. Dan gaan we Firepower gebruiken. Het enige nadeel is, het heeft al een paar keer zijn aanval verhoogd. Oh, nou probeert het Snurk. Snurk! Het helpt niet als je niet slaapt. Kom op, je hebt heel veel zand in je ogen. Misses. Oh, Firepower. Goed zo. Doet dit nou meer? Het enige nadeel is wel, als we dat doen, dan hebben we kans op burn status. En ja, nee, ik denk dat beter inderdaad bij je. En met bite kunnen we flinchen eventueel. Plus, bite is super effectief. En waarom heb ik die quickball niet gelijk als eerste gebruikt? Nee, maakt niet uit. Oké, mis nog een keer. We doen nog 1 keer bite en dan gaan we balletjes gooien. Oké, we gaan balletjes gooien. Laten we eens beginnen met een duskbal. Waarom ook niet? Eén, twee, drie. Oh mijn god, eerste bal! Robin, ben je er nog? Volgens mij ligt Robin eruit. Misschien is dit een Skype-gesprek met hem, maar... Ik weet niet wat de catch rate van Mew is, maar... We hebben hem met de eerste bal. Volgens mij was hij juist heel moeilijk te vangen. Is hij daar weer? Ik hoor hem... Maar goed, we gaan dus weer een nickname geven aan Mew. Lugia. Yay. Lugia Mew. Dus, ja, heb je een leuke nickname? Hashtag, name, spatie, naam die je in wil zenden. 1 inzending per kijker. Dit is voor de Twitch, dus YouTube. Wijk je beeld eventjes naar voren van YouTube. Hi YouTube, Mewia is het geworden. Wat leuk. Nou hoop ik dat ik een escape rope bij me heb. Oh, ik moet hoor je zeggen tegen professor Elm. Say hello to professor Elm. Say hello to professor Elm. Say hello. Ja, natuurlijk. Het was geen Lugia, het was een Mewia. Nou ja, maakt niet uit. Heb ik een escape rope? Please zeg me dat ik een escape rope heb. Heb ik een escape rope? Ja, ik heb een escape rope. Oké, gelukkig. Phew, dat is een geluk. Nou, laten we het spelletje dan maar gaan saven. Laten we dan maar gelijk doorgaan richting... New Barktown. Daar hebben we de masterball inderdaad al gekregen van professor Elm. Maar daar moeten we nou dus richting de Pokémon Center. Plus we hebben 4 Pokémon die we heel erg hard moeten gaan trainen. Omdat daar een Pokémon League voor de deur staat met wij weten niet welke Pokémon. Dus laten we wel eventjes Pieter Post eventjes roepen. En Pieter Post hebben we niet bij ons. Dat was ik vergeten. Ja, dan kan ik je ook geen code geven, want dan heb je weinig aan de code. Wil je misschien de code aan iemand doorgeven, Smikkeltje? Nou, je mag de code aan iemand anders geven als je zou willen. Ik lees even rustig de chat, jongens. Ik doe even lekker heel rustig aan. Oh ja, ik wil een bottle of rappel pakken.
stilte moment. Zit in de chat. In de chat wordt nog een beetje gedebat waar of er een code gegeven gaat worden of niet. Zeep, ik geef hem aan jou. Oké, thanks. Ik zal hem dan op mijn Pokémon X of Y game gooien. Want ik heb eigenlijk alleen maar Y. Maar dan zal ik hem daarop doen. Ja, is goed. Dan leg ik er eentje apart. Dan doe ik hem daarop. Dat is geen enkel probleem. Ik heb ze op mijn Omega Ruby game heb ik ze. Maar ik heb ze nog niet op mijn Y game. Dus ja, ik vind het best hoor. Ja, ik denk dat ik deze eventjes zo doe. Ja. Hallo? I'm back. Ah, welkom terug. Ja, ik had mijn stekker er niet in zitten. Dus mijn PC viel uit. Dat is niet handig. In ieder geval, we hebben Mewia gevangen. Ja, ik heb gezien. En dat in één duskbal, dus... Wauw. Dankjewel, Smikkeltje. Ik zal hem ook Smikkeltje noemen op het moment dat ik hem heb. Oké, nou we gaan dus eventjes snel eventjes met Fly gaan we dus richting New Barktown. Want wij hebben namelijk richting een Pokémon League te gaan. Wacht eventjes trouwens, misschien is het wel even handig om toch eerst eventjes Pokémon te healen. La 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 la. La la. Wacht eventjes, volgens mij had je Waterfall nodig bij de Pokémon League. Ja. Dus dan hebben we Bibarel nodig. Oké, dan pakken we onze andere HM-slave eventjes. Dan pakken we dus niet op Jaxel, maar Bibarel. Ja, je hebt hem niet nodig bij Victory Road, maar wel op weg naar Victory Road. Ja, daarom. En ik denk niet dat we daar dan Flash nodig hebben, dus... Nee. Die cave is waarschijnlijk ook niet duister. Ja, maar dat zei je ook over die worlds. Dus nou, dat was een gokje, dat wist ik niet. Maar bij deze week het zeker. Zeker weten? Ja. Ja. Wat is dat op de achtergrond? Robin? Robin? Ja. Wat was dat op de achtergrond bij jou? Sawi. Oh, was dat Sawi? Ja, dat is... Nee. Ja, dit is about my money. It's all about money. Ma heeft gewoon nog steeds 20.000 van ons vast. Oh, damn. Ah, die mag ze hebben. Oké, nou, de repelties zijn uitgewerkt. En meer routes vol met Eevee of evoluties. Daar ga ik wel vanuit. Hopelijk. En niet te vergeten, hè, Lickitung die ligt hier nog steeds. Oh! Nee, hier is hij wel opgehaald. Nee. Oh. Oké, let's go. Yay. Om meer rotzooi voor je te kopen! Ja, inderdaad, om ons lastig te vallen op het moment dat we bij de Pokémon League zijn, dat we dus gebeld kunnen worden door ons ma. Maar dat bewaar ik voor de volgende aflevering van de livestream. Livestream gaat nog wel voor ons eventjes door, maar voor YouTube sluit ik hem hier toch wel heel eventjes af. Dus ik denk jullie voor het kijken op jullie leukste momenten. Laat het weten in de reacties als je daar tijd voor hebt. Laat een like achter als je daar tijd voor hebt. En ik hoop jullie allemaal te zien bij de volgende video. Bedankt voor het kijken, tot de volgende keer. Doei! Oh ja, wil je zelf een keertje bij de livestream aanwezig zijn, dan kun je namelijk altijd op de link klikken van de Twitch. Zei jij nou al doei? Ja, jij zei ook doei. Ja, en daarachterna zei ik nog iets. Oh. Ik wil even arguen met Robin, dus ik zie jullie bij de volgende video. Doei! Ja. Echt serieus, ook al ben ik al zeg ik... Hou nou eens even je klep. Ondertussen dat ik aan het bezig ben met het aan het praten ben... En...